in? Wie is de schilder in kwestie? Allebei. Allebei? Ja. Oh, wat leuk. De lamp is ook op 10 lengte gehangen, Maat. Meer op die Net zoals het afdak. Ja, zo Ja. dit wel. En Oh. in het begin heb ik een helm gedragen. Ik heb het bed moeten omzetten, ik heb de trappenlift kapot. Misselijk. En Ja, dat jongens- dat moet nog gemak weer. Ja, met kumpaal. Oké. Maar je slapen jongen ook goed, hè? Dus dit is de plek waar ze Hier creëer geschreven. je alles, hè? Hier ontsteekt alles. Ja, het ontsteekt hier. Ja, want kijk, vanaf welk moment ben ze eigenlijk professioneel gaan schrijven? Wie zeggen 2005 denk ik dat het zo moet zijn. Want er zijn nog verschillende boeken van mij uitgegeven voordat die daar, hè? Ja. Van de Penners Lotgenoot, weet je nog. Maar wanneer was dat omslagpunt? Dat is de dags van, ik kon dit beroepsmatig doen. Ja, 2005, 2005, hè. 2002 zeg je het, hè? Ja. Toch wel officieel. En even over, want dat is boek 11, de terugkeer. Ja. Boek 12 is al klaar. Ja. Maar de terugkeer, waarom de terugkeer? Het heeft met de inhoud te maken, hè. Het is deel 2, nu heb ik de derde deel af van die trilogie. Het is een trilogie. Ja, we bouwen elkaar op. En mijn beuk die is geschreven, die staan in de kast daar. Kijk maar. Daar links, Ulrike. Het kan zo open, hè? Ja, ja. Ja? Ja, ja. Ja, kijk dat Ja. beuk er toen af. Zet ze daar ergens anders. En ze stonden even vugel aan de kant. Ja, van links naar rechts, hè. Binnen toe het grote opperhoofd. Ja, dat is ook een collectie van mijn jeugd. Dat is ook een mini-jeugdtuur. Ja, geweldig. Maar ik moet heen kijken, hè? Ja, van links naar rechts. Chronologische volgorde. Verloren verleden. Ja, dat is de eerste boek geweest. Heeft dat met die eigen verleden te maken? Nee, dat is, Nee? is toeval. De illusie van een droom. Ja, het is vervolgd op. Ja. Dan kregen we De dood kent geen genade. de dood. Oeh, dat klinkt als een Het heeft die boek. als een who done it. Als een Ja. wie heeft dit gedaan? Het is een heel heftig boek, ja. Het is niet voor de doorsnee lezer. Oh. Is Maar- het autobiografisch? Ja, min of meer wel, ja. Alleen in een andere vorm gegoten, hè. Oké. Het gaat over een militair in het Amerikaanse leger vroeger. In de burgeroorlog. En met haar zoon. Die had dus geen goede verstand had met zijn vader. Ik denk dat hij daar veel ingelachen wat hij zelf met gemaakt heeft. Alleen een andere vorm begoten, hè. Oké. Maar ik word wel kwijt wat ik kwijt wil, hè. Echt wel. En door met de dood kent Maar geen... Ze zeggen dat heel druk, hè? Dat schrijven ook een therapeutische Zo is werking. dat. Zo heb ik het wel ervaren, ja. Zeker weten. Vaarwel. Vaarwel, dat is de hartziende versie ervan. Hè. En die covers die zijn ontworpen door een goede vriend van mij in Brazilië. Ja. Een arts in Sao Paulo. Die heeft die toen ontworpen, hè. Marcelo. En dan heb ik dan nog... Ja, oh, dat is een autobiografische boek voor mij, hè. Zo ben ik. De besteeg. Ja, Op de step. lief, hè. Wat een mapje. Ja, daar ook. Ben je ook, kijk. Heb je een uitgever van mij getekend? Leuk, hè? Ja. Die kan ook heel goed schilderen en tekenen. Wat is een zee? De Ja, uitgever. dat doet dat zie je. Kirja. Ja. Ja, dat is de uitgeverij, hè? Oké. Dan gaan we verder met de Vlindervallei. Ja. Ah, En dat is de klapper geweest, hè? Vergeten kind. Het Dat vergeten is- kind? Ja. Dat is een doorbraak geweest. Echt, dat is een doorbraak geweest. En waarom was dat de doorbraak in die Ja, dat is gewoon... Nou, dat is landelijk gezien de doorbraak geweest. Maar waarom? Geen Dikstig. idee. Maar ik weet, ja, dat is gewoon... Ik denk dat de titel ook wel gaat uit, hè? Of wel die? Nou ja, de Hes straks vertelt al dat de was zelf ook een beetje een Vergeet ik even. vergeten kind. Omdat de Hes niet de kans gehad een kind te zien. Nee. Omdat ze de Moest- andere kindjes de in moest- het gezin moest ja, gewoon opvoeden. Je moest volwassen zijn terwijl ze het was, hè? En denk ze dat het een succes is geworden omdat ze zichzelf erin herkent? Nou, in dit boek niet zozeer.
Het zit meer in die angerbeuk, maar dit niet zozeer. Maar de Of titel, omdat de anderen zichzelf ik denk het wel. Van jullie herkennen zichzelf. Herkennen door dingen in wat ze zelf hebben metgemaakt. Omdat ze misschien ook een problematische jeugd gehad Ja, hebben. dat Of is een zo. moeilijke verstandhouding met elders. Ik denk het wel. Zonder dat later natuurlijk maar goed gekomen is. Ik heb een hele lieve man gehad. Heel lief. Ja? Ja, absoluut. Ze zien nooit dat ik hoor zeggen dat ik geen lieve man heb gehad. Ze horen ook wie ze was. Ik kost er niks aan doen. Hè. Dus het is mam is ook weer uiteindelijk in rustiger vaarwater? Ja, gekomen? ja. Maar ik heb gewoon heel goed contact met mijn oude schat. Mijn vader ook wel. Maar het is gewoon... Kijk, ik moest het ook in het tijdsbestek van toen. Hè. Als kind ervaar ze dat anders natuurlijk als dat ze... zeker. Maar ze kosten er ook niks aan doen. Hè. Ze waren ook maar heel jong wie ze trouwden. Ze kosten er ook niet mee omgaan. Dus het is helemaal niet goed om daar met wrok aan trak te denken. Hè. Dat doe ik gewoon niet. Het is wel knap dat ze dat kent. Ja, maar het is zo. Hè. Niet iedereen kent dat, want sommige mensen blijven ook in Nee, wrok maar- hangen. Hè? Nee, maar het is niet zo goed. Hè. Mysterie. Ja, dat gaat over het MS gebeuren. Hè. Daar ben ik mee begonnen met dat boek. Dat is uitgegeven in... Even kijken. Ik weet het zelf niet meer. Wordt al zoveel. Ik zag het datum, ja, hadden we weer. Ik zit hier in geleden. 2006. Dus Oké. dit was toen weer drukken van verschillende drukken achterin. Maar dat is zo'n succes geweest. En dat, Hey, en dat is... een nieuw begin. Ja, dat is vervolg op hem. Dat ook. Kijk, dat is die foto. Dat is mijn oma. Oh, Dat hebben we verwerkt in de cover. Lief, hè? En dan ben ik nog een ump, hè? Die heet ook Antoinette. Over gedeeltelijk Belgische afkomst, hoor die. Vanwege de ook de naam, hè? Antoinette, een beetje Frans-achtig. hey, en waarom heeft ze op een gegeven moment besloten een trilogie? Dat is zo ontwikkeld. Ik neem me dat niet voor, dat geeft wie het geeft. Hè. Je schreef één boek en dat boek dan, of dat wordt eerst, dus het is de terugkeer. En dat andere woord, waar zit het ook weer, wat er voorkomt. Oh, die heb ik toch in de kast liggen, man. Wow. Ja, Deze? daar heb ik er ook nog liggen. Wil je thuis nemen? Ja. Ja. En daar kan liggen die beuk, maar nou. Want ik heb, ja, aan deze kant, dat kastje liggen er ook nog. Ik moet wel erin. Omdat, Speelt, ja, ja. speelt Maat ook nog een rol ergens in die beuk? Nee, dat. Nee? Nee. Vindt het niet erg? Nee. Nee? Nee, het is gewoon mijn steun en toeverlaten. Absoluut. Maar Ja, die indruk had ik al. ja, Kerel, daar moet je even kijken. Daar aan de linkerkant liggen die beuk. Rechterkant. Ja, Links is wat te doen, rechts. ja. Zijn humor is ook iets om te koesteren, of Ja, niet? ja, zeker. Welke was Kerel, de hebben? bovenin, hè? Bovenin. Ja. Allemaal? Nee, linker het stapeltje. Je hebt altijd een paar voor. Dat is de terugkeer. En dat andere wat er weer komt, heb je er nog in van? Of heb je die allemaal verkocht hier nog? Even kijken. Dat is, Want ik verkoop eigenlijk in de buurt maar aan ons. dat is gaat van de jongens, hè? Ja, dat is de tweestrijd. Tweestrijd, Kijk, dat ja. heeft maar geschilderd, hè? De cover, tegen Ja, mij. de hinkt door tegen de moer. Dat is wel een eerbetoon voor Matt, hè? Wat een Heb je gewoon hem, Valley. heb je hem ook aan hem opgedragen, dat ook, hè? Dat is toch een keer doen, hè? Voor Matt, zie je? Oh, Lief, hè? Ja, een eerbetoon, een boek als eerbetoon aan die, Ja. aan die Aan die- steun en ja, toeverlaat. zeker, absoluut. Moet ook gaan. Vindt ze ervan, Maat, een eigen boek? Dat is wel gezellig, hè? Ik neem aan dat ze het gelezen heeft. Ja, Nee. ja, gedeeld. Ja, gedeeltelijk, maar het is geen lezer. Ah. Ja. En als Antoinette het Sauveur lezen dan? Nee, dat doe je niet aan, hè? Nee, dat doet ze niet aan. Nee. Kost zoveel tijd, hè? Wat er zelf doet. Nee, maar... Kan ze voor die. Nee, daar hoor ik me niet op. Er veel tijd in zitten. Maar het is niet erg als er dat nu... Er werd worden vergeten. Ik vind het leuk en vind het fijn. Maar verder... ik verplicht hem even dat te lezen. Wat staat er nou? Ik lees geen beuk, ik Maar doe ik het ga wel. even dat denken. Wacht eens even. Jo. Pak even denk ik dat doen. Wist ik nou in dat boek een Indiaan? Nee. Nee. Nee? Nee. Oh. Dek even toe. Dit? Dek even terugleggen. Ja. Dit? Nee, dat dek je wel. Ja. Kom ik eraan? Oh, geef wel, hè. Heb ze hem? Ja.
Ja, en is dit het vervolg? Kan ik helpen? Ja. Oh ja. Ah, dat geeft Marianne de automaat. Ja. Ik zal maar koffie gaan drinken met Peter. Allee dan, hè. Hé, maar ik vind het wel heel indrukwekkend dat die oeuvre eigenlijk ook een weerspiegeling is van die leven. Ja, niet allemaal, maar het is, Nou, wat ik heb gehuurd van Dick zit er veel in. ja. In ieder boek zitten toch wel autobiografische trekjes. Je kunt ze voorkomen, hè. Ja. Of wat ik nu inschreven ben. Wat doe je avonds, dat is, ja... Dat is gewoon waar. Mocht de titel al... Nee, Nee? van de boek, want ik doe hier, schrijf de titel niet van vriend. Ik weet het maar, maar ik zeg het niet. Ik ben bij geluid.